Een verwoestende brand bij bakkerij Bliek. In Zierikzee werd een lichaam opgegraven op de begraafplaats. En er gebeurde meer deze week in Zeeland. Het gaat niet goed met een groot aantal vogelsoorten die in de Zeeuwse delta vertoeven. De aantallen nemen snel af. Een zorgelijke situatie volgens de Vogelbescherming, want Zeeland is een belangrijk vogelgebied, een van de belangrijkste van Nederland. Als je de vele vogels op de platen in de Westerschelde ziet, dan lijkt er niets aan de hand. Ja, dit is fantastisch, hè? Dit is echt heel erg mooi. Maar ongemerkt nemen de aantallen vogels af. De Vogelbescherming maakt zich zorgen. Neem bijvoorbeeld de rosse gutto. Dat is een soort die in hoge Antarctica broedt en naar Afrika doortrekt. En er zijn ook nog vogels die overwinteren hier in Zeeland. Die is in Zeeland afgenomen, terwijl die bijvoorbeeld in de Waddenzee neemt die toe. Dus dat laat wel ook wel zien dat er hier in Zeeland dus iets aan de hand is. Ook het aantal schooleksters neemt af, net als de tureluur en de wulp. Allemaal vogels die op de slikken en platen voorkomen. Juist die slikken en platen maken Zeeland tot een van de belangrijkste natuurgebieden in Nederland. Enorm belangrijk. Het is echt een wegrestaurant voor trekvogels. Ze hebben op de route verder niet heel veel keuze om nog verder te stoppen. Dus het is heel veel eten en rusten en dik worden en dan door naar Afrika. En je moet je bedenken dat hier in Zeeland 1 miljoen vogels gewoon gebruik maken van die grote wateren en dat slik. Maar de slikken in de Westerschelde worden mede door de uitdieping van de vaargeul steeds kleiner. En tegelijkertijd wordt het op het land steeds drukker. Vogels worden veel verstoord. Voor vogels is het ook heel erg belangrijk dat ze met hoog water een rustplek hebben. Het bevindt zich ook vaak op dijken waar mensen graag recreëren. Dus dan is het soms met de rust heel ver te zoeken. Om de achteruitgang te stoppen zijn nieuwe natuurgebieden aangelegd, zoals hier in de Hedwigepolder. Dit is echt wel een succesverhaal. En zo zie je ook maar weer dat met dit soort maatregelen je ook echt iets betekent voor de natuur en voor de vogels. Ook hier weer het fietspad. Ja. De nieuwe natuur is een lichtpuntje, vindt de Vogelbescherming, maar het is niet genoeg. Ja, als we vooruit kijken, dan hoop ik dat we gaan zien dat er echt meer ruimte nog nodig is voor de Westerschelde. Er is meer nodig voor vogels? Ja, er is meer nodig voor vogels. Ja. Stichting Gezond Water uit Hansweert is teleurgesteld over een rechtszaak die dinsdag diende in de rechtbank van Den Bosch. Ze willen dat plasticfabrikant Sabic in Bergen-op-Zoom stopt met het lozen van PFAS. Maar de stichting vreest dat economische belangen voor de bestuursrechter uiteindelijk zwaarder zullen wegen dan het milieu. De Zeeuwse stichting Gezond Water stond vandaag in de rechtbank tegenover plasticfabrikant Sabic uit Bergen-op-Zoom. Wij willen dat Sabic stopt met PFBS in de Westerschelde lozen. Dan hoeven wij het niet meer op te vreten als het over de dijk waait. Via een kilometerslange pijplijn loost Sabic de giftige stof in de Westerschelde bij Waarden. Dat is de laatste jaren sterk afgenomen, maar niet genoeg, vindt de stichting. Wij vragen aan de bestuursrechter of hij een verbod uit wil spreken voor het lozen van alle PFAS, zowel naar lucht als naar water als naar bodem. En dan met name naar water, omdat het over de watervergunning gaat. Over 2 weken doet de rechtbank in Den Bosch uitspraak. Megan Arends uit Kruiningen werd wereldkampioen tijdrijden bij de junioren op het WK wielrennen in Rwanda. De 18-jarige werd al tot de favoriete gerekend en maakte dat dus ook waar. Arends was zelfs 35 seconden sneller dan de concurrentie. In een eerste reactie zei ze het nog niet te kunnen geloven en dat ze op gevoel heeft gereden, wat dus goed heeft uitgepakt. Sinds dinsdag valt hij bij alle 17-jarigen in Nederland op de mat, een brief van Defensie. Het is de tweede dit jaar met een oproep over de dienstplicht. Verschil met de eerste brief is dat er nu ook een online vragenlijst bij zit. Het doel is om meer jongeren te interesseren en zo het aantal mensen bij Defensie op te krikken. Maar lopen Zeeuwse 17-jarigen eigenlijk warm voor een carrière bij Defensie? Nou, liever niet. Lijkt me niet heel leuk of zo. Liever niet natuurlijk. Ik denk het wel, maar nog even vragen wat mijn moeder ervan vindt. Ja,
ga ik iemand neer moeten schieten? Ik neem aan van niet, zeg maar. Waar sommigen nog twijfelen, zijn anderen al een stuk verder in het proces. Ga jij die enquête invullen? Ik heb die al ingevuld. Binnenkort moet ik nog even naar Limburg toe en dan ga ik daar een capaciteittest doen en dan daarna kan ik meedoen. Als jullie hem zouden krijgen, zouden jullie hem dan direct de papierbak ingooien? Ja, ik zou hem denk ik uiteindelijk wel weggooien. Nou ja, ik zou het sowieso wel doen. Ik vind het wel belangrijk. En waarom vinden jullie het eigenlijk zo belangrijk? Nou ja, gewoon onze veiligheid van Nederland en ook de rest van Europa is gewoon belangrijk dat daar bewustheid over is. Het was altijd de vraag waar de inspiratie voor het hondje op de nachtwacht van Rembrandt vandaan kwam. Maar dat mysterie lijkt opgelost door een bezoek aan het Zeeuws Museum in Middelburg. Het gaat om deze hond die een conservator van het Rijksmuseum een Eureka-moment bezorgde. Dat was tijdens een tentoonstelling in Middelburg van het werk van Adriaan van de Venne uit 1619. De ontdekking geeft volgens conservator van het Zeeuws Museum Carolien van Santen aan hoe schilders te werk gingen in de 17e eeuw. Waar we het nu plagiaat of kopiëren zouden noemen, werd dat toen helemaal niet zo gezien. Schilders namen vaker figuren en elementen van elkaar over. En Rembrandt blijkt dus nu ook geïnspireerd te zijn door tijdgenoten. De tentoonstelling van Van de Venne is nu niet meer te zien in Middelburg. Wel noemt het museum het bijzonder dat het Rijksmuseum hier de ontdekking heeft gedaan. 10 jaar geleden werd de 21-jarige Daniel van Vliet doodgevonden in een gracht in Zierikzee. Lange tijd dacht de politie dat het om een verdrinking ging. Maar nieuwe aanwijzingen leiden ertoe dat het Openbaar Ministerie de zaak heeft heropend. En woensdagochtend is het lichaam van Daniel opgegraven op de begraafplaats. Hier achter mij wordt vandaag het lichaam van Daniel van Vliet opgegraven. 10 jaar geleden raakte hij vermist en 4 dagen na zijn vermissing werd hij aangetroffen in een gracht bij Zierikzee. Destijds hadden we geen aanwijzingen om te denken aan een misdrijf of betrokkenheid van derden. Maar in de tussentijd is er informatie bij de familie binnengekomen. Die informatie die heeft de familie met ons gedeeld. En wij hebben de tips uitgelopen. En op basis daarvan hebben we samen met het OM en onder leiding van het OM besloten om de zaak te heropenen. Dat moet dan wel veelzeggende informatie zijn geweest. Wat voor informatie was dat? Over de details van de tips kan ik niks zeggen, want ja, dat is allemaal onderzoeksbelang. Maar het OM vond het ook dermate goede info dat ze hebben besloten om de zaak te heropenen. Ondertussen hebben ook andere media bericht dat hij in gevecht zou zijn met 3 mannen, dat gezien is. Wat weet de politie daarvan? Is dat zo? Nou, we weten niet of dat zo is, maar die verklaring is ook bij ons bekend, ja. Daniels familie hoopt dat er nog meer verklaringen zullen binnenkomen. Alleen de waarheid kan hen helpen dit verlies een plek te geven, zo zeggen ze. Wel blijft het de vraag wat 10 jaar na dato nog te zien is aan het lichaam. Als een lichaam een paar dagen in het water ligt, dan verandert het lichaam. Dus dan zou het kunnen dat je aan de buitenkant niks meer ziet. Maar ja, het is mogelijk dat aan de binnenkant van het lichaam dus nog wel iets te zien valt. Er wordt door het NFI ook een scan gedaan en er wordt een sectie gedaan op het lichaam. En ja, daar hopen we aanwijzingen uit te kunnen halen. Wat verwacht u er een beetje van? Gaat dit echt een doorbraak opleveren, denkt u? We hopen dat we wat meer waarheid aan de dag kunnen brengen. En hoe lang kan dat nog ongeveer duren? Ja, dat neemt eerder maanden dan weken in beslag. Een grote brand woensdagmiddag bij bakkerij Bliek in Middelburg. Het hoofdgebouw op de Arnesteinweg, waar de meeste productie plaatsvindt, werd compleet verwoest. Er kwam veel rook vrij bij de brand. Een groot deel van Middelburg kreeg een NL-alert om ramen, deuren en ventilatie af te sluiten. De N57 werd voor een deel afgesloten en ook het treinverkeer werd stilgelegd bij Middelburg. Zelfs vanuit Zeeuws-Vlaanderen kon je de rookpluim zien. Niemand raakte gewond, alle medewerkers konden op tijd het gebouw verlaten. Het pand was niet meer te redden, dus de brandweer heeft het gecontroleerd af laten branden. De oorzaak van de brand wordt onderzocht. De 2 eigenaren van Bliek reageerden later op de dag op de website van de bakkerij. Ze noemen de brand een enorme klap voor hun bedrijf. Ze zijn diep geraakt. Dat de Bolusbakkerij en de glutenvrije bakkerij gespaard bleven, geeft ze houvast om vooruit te kijken, schrijven ze.
Donderdag, de dag na de brand, werden de gevolgen ervan echt goed duidelijk. Vanuit de lucht is te zien hoe groot die ravage is. Van het hoofdgebouw van 2000 vierkante meter, waar brood werd gebakken, is niets meer over. De Bolusbakkerij en de glutenvrije bakkerij zijn gespaard gebleven. De brandweer was vandaag druk met opruimen na de grote inzet van gisteren. Veegwagens van de gemeente verzamelen stukken zonnepaneel van Bliek, die door de vlammen in de omgeving terecht zijn gekomen. De winkels van Bliek, het zijn er in totaal 5, gingen gewoon open. Bakkerijen in het hele land hebben meegeholpen om de winkels van brood te voorzien. Dus het werk daar ging gewoon door. Zoals bij dit filiaal in Middelburg, waar bedrijfsleider Yvonne zich gesteund voelt door haar klanten. Men is wel hard verwarmd, dat zie je hier ook aan bloemstukjes, bloemen, chocola die gebracht wordt. Ja, dat geef ik ook door aan mijn bazen. Al is het maar om even hard onder de riem te steken. Haar maag draaide om toen ze gisteren de beelden van de brand zag, maar ze blijft positief. Ik vind het heel erg wat er gebeurd is, maar ik heb zoiets van oppakken de boel en doorgaan en gewoon het beste ervan maken. Nu is er nog brood, maar morgen zou de voorraad echt op zijn. Inmiddels zijn collega-bakkers uit het hele land de Zeeuwse collega's te hulp geschoten. En daardoor kan deze winkel toch open blijven. Ja, dat is heel fijn. Gelukkig. Bliek is zelf ook nog een inzamelingsactie gestart voor de wederopbouw van de bakkerij, zeggen ze. Daar is ruim €20.000 ingezameld. Lege kamers in een verpleeghuis, dat is in Zeeland geen zeldzaamheid meer. Waar wachtlijsten een jaar geleden nog de normaalste zaak van de wereld waren, lijken die nu verdwenen. Het zou te maken hebben met oversterfte, langer thuis blijven wonen en mensen die kiezen voor particuliere zorg. Hoe dan ook, het kost de verpleeghuizen veel geld. Nou, dit is dus een van de leegstaande kamers die we op dit moment hebben hier in de Wieken. Eén van de, zeg ik, want zo hebben we er helaas nog 6 leegstaan op het moment. En hoeveel kosten jullie dat? Ja, dan moet je toch al gauw aan duizenden euro's per week denken wat dat kost. Sinds begin dit jaar merkt Eilandzorg in Zierikzee dat er kamers leeg blijven staan. En dat vindt de bestuurder vreemd. Want bij de thuiszorg, ook een onderdeel van de zorginstelling, ziet ze ouderen die toe zijn aan een plek in het verpleeghuis. Dan zie ik nog steeds mensen die tussen wal en schip vallen. En het lijkt wel alsof we helemaal niet meer stilstaan bij die groep. En ik zie ze tussen wal en schip vallen omdat de ervaring is dat in de afgelopen periode het gewoon steeds moeilijker is geworden om een indicatie te krijgen waarmee je terecht kan in een verpleeghuis. Inmiddels staat 10% van de kamers leeg in Zierikzee. Dat is een financiële aderlating. Hoe lang kan u dit volhouden? Nog een tijdje, maar ja, het gaat gauw bergafwaarts. En dan moet je in jaren denken, misschien zelfs ook korter. Het is nog steeds niet duidelijk of er een asielzoekerscentrum komt in Terneuzen. De gemeenteraad zou donderdagavond een besluit nemen, maar er waren evenveel stemmen voor als tegen. Omwonenden van de plek waar het AZC moet komen weten dus nog steeds niet waar ze aan toe zijn. Op het ogenblik weten we nog niks. Maar we waren wel weer blij dat er toch zoveel tegen gestemd hebben. Het was zeker spannend, welke kant ging het op? Nu bleek dat er 1 persoon van het CDA niet aanwezig was, was het een gelijkspel. Dus we gaan ervan uit dat de volgende keer het in ons voordeel is. Uitstel is afstel. Dat is de hoop van omwonenden van Handelspoort 1 in Terneuzen. Het gemeentebestuur wil dat het gebouw waar vroeger Neckerman in zat een asielzoekerscentrum wordt. Maar de gemeenteraad is verdeeld. Het stadhuis gisteravond. De raad stemde over het verlenen van een vergunning aan het COA voor het asielzoekerscentrum. We zullen instemmen met het besluit. Daarbij stem ik dan ook tegen. 15 stemmen waren voor en 15 tegen. 1 raadslid van het CDA was afwezig en dus is er geen ja, maar ook geen nee. Hoe heeft u dat ervaren? Ja, toch wel als een teleurstelling. Er is al een lang proces natuurlijk bezig met een AZC of een officiële regionale opvanglocatie. En bij de stemming in juli vorig jaar was het 18-12. En ja, dat het dan nu op 15-15 uitkomt, dat is
teleurstellend, vinden wij. Het was voor ons best wel een hele spannende avond. Hè. We hadden eigenlijk een beetje het idee dat het voorstel aangenomen zou worden. Maar het heeft toch een hele verrassende wending gekregen. Ik denk een beetje in het voordeel van de mensen die tegen het AZC zijn. Medio november wordt opnieuw gestemd over het AZC. Wat gaat de provincie doen volgend jaar? Hoe wordt het geld verdeeld dat nog op de plank ligt? Dat staat allemaal in de najaarsnota die gisteren bekend werd gemaakt. Er worden miljoenen uitgetrokken voor de stikstofproblematiek, zoetwaterprojecten en het opknappen van wegen. In de najaarsnota wordt van alles besproken. Maar met stip op nummer 1 staat als doel het oplossen van de stikstofproblematiek. Omdat het de vergunningverlening van bijvoorbeeld de bouw van huizen enorm dwars zit. Het feit dat we geld apart kunnen zetten voor stikstof is belangrijk. Tot op heden waren we volledig afhankelijk van geld van het Rijk. Maar we hebben nu ook een klein beetje eigen geld en daarmee kunnen we toch bepaalde projecten nu al oppakken. En dat klein beetje eigen geld gaat om een bedrag van 20 miljoen euro. Daarnaast gaat er ook 20 miljoen euro naar het veiliger maken van de Deltaweg. Er wordt een nieuwe weg aangelegd op een veilige manier met de optie naar de toekomst toe om hem nog te verbreden. Voor dat stukje hebben we geld van het Rijk gekregen, 20 miljoen. En daar zetten wij nu 20 miljoen naast, zodat we in ieder geval met de eerste fase aan de slag kunnen. Verder worden de miljoenen die de provincie verdient aan de kerncentrale in een fonds gestopt. Dat fonds is speciaal opgezet voor bedrijven die willen verduurzamen. Dat is nieuw, daar zijn we lang mee bezig geweest. Nu gaan we samen met de gemeente ook echt in dat fonds investeren. En daarmee kan de Zeeuwse ondernemers hun verduurzaming ook echt oppakken. En dan de boeren. Want er wordt ook geld gereserveerd voor zoetwaterprojecten als deze bijvoorbeeld. 10 miljoen om precies te zijn. En als laatste de Westerschelde-tunnel. Die gaat in 2027 4 maanden dicht. Maar hoe moeten we dan naar de overkant? Er wordt nu geld uitgetrokken om een plan te maken. En daarmee zijn we aan het einde van de week en bent u weer helemaal op de hoogte. Fijne avond.